Welcome, dames en heren. Wees kalm mensen. Het is de laatste week van oktober. Het is de week van Halloween. De week is van 25 tot en met 31 oktober. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of mijn energy. We gaan even kijken. Falsita. Sommige van jullie wees kalm mensen. Mensen recognize some sort of a false documentatie dat jullie weeskal mensen het verbruiken om some sort of a zaak of some sort of huis te kopen, some sort of a false documentatie. En het heeft mee te maken met een weeskalvrouw, want ik zie dat ze is nou achtergekomen over een weeskalvrouw heeft een ban gekregen dat de informatie is niet goed en was niet juist, oké? Dus some sort of a fraud, falsita, en het heeft mee te maken met een vrouw, en het heeft mee te maken met een maakvrouw en een tweelingvrouw. Een maakvrouw en een tweelingvrouw, hoe ze is terechtgekomen op de workfloor, de data en informatie is niet goed. Ik zie dat het kan een watermanvrouw ook recognize dat een tweeling op de workfloor data en informatie is niet boven water. Mensen nou komen achter dat in een bank, financial institution of in a corporation mensen hebben some sort of a documentatie gefalseerd. Die maken creëer heel veel false documentatie. En mensen nou komen daarachter. Een eind is hier voor een crave op de workfloor. Een eind is hier voor een maagzaag. Omdat mensen recognize dat een maag heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Some sort of a geheim tussen een crave en een maag. Een crave en een maag hebben teken sommige van jullie weeskal teken gewerkt en nou alles is nou boven water uitgekomen. Mensen nou recognize wat ze heeft allemaal gedaan. Geheim over een kreef en een vis is nou uit, mensen. Je ziet, de week is over de geheim. Geheim over een kreefman of vrouw. Dat heeft jullie weeskal in een problemen gebracht. Een eind is hier. Je grootste vijand was een kreefman. Voor een oude tweelingvrouw verdriet. Verdriet voor een oude tweelingvrouw aan haar huis. Mensen recognize dat iemand hebben some sort of a false documentatie gecreëerd over deze vrouw huis en mensen nou is van op de hoogte. Een geheim is nou uitgekomen en mensen komen achter dat heleboel mensen was jaloers. Een kreefman hebben een haat en jaloezie tegen jou en wil alles doen om jou kapot te maken. Deze kreefman had heleboel geheim tegen jullie. Jaloezie was daar vanwege een contract dat je heeft. En mensen nou recognize how zeer oneerlijk een kreefman was. Een kreefman of vrouw was. En de haat en jaloezie dat ze had gedragen voor jullie weeskal. Oké? Nou, jullie weeskal misschien gaat scheiden van een kreef. En je gaat nou achterkomen dat alles het draait rond een kreef. En het is alles over geld. Alles over geld. Dus je gaat even nou recognize dat een kreef had alles gespaard en getopt. En het gaat allemaal over geld, oké, voor deze koppel. En deze koppel is jaloers en wil alles even krijgen. En nou mensen recognize dat deze mensen formulate some sort of a new start te krijgen. Bij jou even auto. Zo is ze proberen jou even uit te halen.
meer geld uit jou te halen. En ik zie, het gaat niet lukken. Ik zie dat jullie weeskal gaat even stevig in je schoenen en zegt eigenlijk niet. Dat gaat niet lekker. Dat ga ik niet doen. Heel veel mensen gaan even recognize dat een watermanvrouw have some sort of a false documentatie gekregen om some sort of a new start. En ze gaat even bekijken aan jullie tweelingvrouw. Jullie tweelingvrouw, iets come out. En ik zie dat ze recognize dat jullie tweelingvrouw was jaloers over iemand anders en zijn huis en zijn zaak, weet je. En je hebt samen gewerkt tegen deze persoon. En ik zie verdriet voor jullie. Sommige van jullie tweelingvrouw wordt ontslagen. Ja, wordt ontslagen van de zaak van Wakens doordat ze nou recognize dat je papier was niet goed en je wordt ontslagen. So it says mensen worden opruimen en zo. So it says je had, ja, het is raar, maar nu komt ze achter dat je had niet de juiste papier of dat soort of situatie. En het is zo, it says, u bent de eerste dat wordt weg. Dus ik zie dat ik kreeg met jullie tweeling heleboel geld gaan terugbetalen. Omdat ik kreeg heb je ontslagen om de volste benodigdheid. Ik kreeg hebben oneerlijke informatie opgegeven om jou weg te krijgen. En ik zie dat ze recognize dat het was door jaloezie. Jaloezie over dat je hebt best wel iets goed gecreëerd voor jezelf ook. Dat je hebt weggegaan. Je hebt gewoon teruggekomen. Dus ik zie dat ze gaat even, ik kreeg zeggen, ja, dit situatie was niet goed. Ze kreeg op iets gedaan, maar de kreeg op heleboel geheim. En nou mensen komen uit dat het was haat. Haat en jaloezie. Dus ik ken een man of een vrouw. Maar hier zie je de energie van de kreef. En het heeft mee te maken met een man en een vrouw. Een kreefman en een vrouw. Dat sommige van jullie hebben mee te maken. En je gaat even achterkomen dat deze kreefman en vrouw was jaloers. Jaloers van jullie. En soms soort van contract dat je het gekregen. En een heleboel geld. Het is een zeer deceptieve situatie. Ik weet het niet. Kreefmensen gingen door een heleboel veranderen in zijn leven. En ze pak en drag iedereen daarbij. Dus kreef ging door een chaotische situatie. En dat iedereen is daar ook bij getrokken daarbij de situatie. Maar deze kreef moet je echt betalen. Heleboel geld voor. Zo is het. Deze kreef probeer even jou zwart te maken of zo. En mensen recognize dat ze is niet goed bezig. En dat ze was niet eerlijk en oprecht. Oké? Dus this is good. Dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Namaste. Tot volgende keer.